Oké, Google. Speel je muziek al? Wat moet ik spelen? Je vindt dit fris. Geweldig. Bam. Ja, van Joert al. Het is Joert Waasje, 24 oktober. Kerst de Google Home Speaker keer. Dat is zo'n praatpaal. Die kerst dan thuis del zetten. En ja, daar kerst dan mee praten blijkbaar. Op naar de Mediamarkt. Nou, ik ga gewoon eens een keer zo'n Chromebook kocht. Een van de eerste in Nederland maar een Chromecast. Dus ik ben altijd heel psyched voor Google dingen. Versteert dat ik Fries? Ja hoor, ga lekker door zo, dat komt wel goed. Ja, nee, maar versteert dat Google Home ik Fries? Nee, dat denk ik niet. Nee? Hij zal alleen in het Nederlands beschikbaar zijn. Je kan het wel proberen. Maar ik vind het niet zo goed trouwens. Ik vind hem wel een beetje een lied. Het is een relatief, ja. ja, het is maar goed ook dat je niet zo'n box thuis hebt staan, want dan wordt het een... Nee, dat vind ik net zo mooi, Het hè? moet wel een beetje leuk in je woonkamer blijven. Maar ik neem je maar wat goed vindt, ja? Tuurlijk, geen probleem. Ja? Ja. Geweldig. Nou, dit is hem dan, hè? Ja, maar ik vind... Ja, maar zullen ja, zang de dozen? Ja. En hoe groot is dat ding zelf nog? Ja, vergelijk weer de dozen, ja. Ja, dat stelt niks voor. Aan de slag. Sluit de stroomkabel aan op Google Home. We hebben alle dingen in Delft hebben. Ja, shit. Tuurlijk, dat was vooral aan, joh. Nee. Och, hé, machine. Welkom bij Google Home. Download de Google Home app op een telefoon of tablet om aan de slag. Je huis en hagen, kantoor, ja. Volgende. Apparaten zoeken, ja. Ik draai maar om, jongen. Services en privacy, nou jongen, alles maar verlenen, jongen. Al die games komen voor. Hey Google. Hartstikke een mooi stukje muziek van mij. Dat is een knap plaatje. Ik weet niet hoe ik hierbij kan helpen. Ik ben nog aan het leren. Spreek je ook Friesk? Ik ben het nog aan het leren. Maar ik kan voor je vertalen als je wilt. Vertaal. Boeterbree Ik weet en nog niet hoe ik hierbij kan helpen. Maar ik probeer meer te leren. boeterbree en greenheidsies, wat dat net zitten kan, is geen opbrug te Fries. Ik weet nog niet hoe ik hierbij kan helpen. Maar ik probeer meer te leren. Oké, laten we dan even wat meer bezig komen pakken. Hey Google. Hallo Bart. Wat kan ik voor je doen? Spreekst ik Friesk? Ik spreek die taal nog niet. Hey Google. Hast ik Frieske muziek? Ik kan hierbij nog niet helpen. Maar ik ben altijd aan het leren. Hey Google. Zet eens even een plaatje op van Pieter Wilkens. Ik weet nog niet hoe ik hierbij kan helpen. Draai eens wat muziek van de kast. Ik weet nog niet hoe ik hierbij kan helpen. Van Strawelte. Ik heb gezocht naar eens wat muziek, maar het item is niet beschikbaar of kan momenteel niet worden Van de Hoenekop. Ik kan hierbij nog niet helpen. Ja, het Friesk. Zo had ik al zijn, hè, ze spreken in Fries. Dus op zich, zolang dat ding in Fries spreekt, hoe ik in Google Home. Want ik wil gewoon in mijn eigen taal communiceren kennen met een apparaat. En daarbij moet ik eerlijk zeggen, bij de Google Home, ik vind hem nog te dom. Ik vind hem gewoon te dom. Doe maar gewoon hele duidelijke commando's, ja. Doe maar echt behandelen als een baas. Van, door de afwask, door dit, door dat. Terwijl ik wil eigenlijk gewoon een beetje praten kennen en dat de ding dan een beetje begrijpt werken. Doe ga. Hey Google, omdat je in Fries spreekt, breng ik die weer om naar de winkel. Ik kan hierbij nog niet helpen. Hey Google, is die zelf meteen naar de winkel te brengen? Ik weet niet hoe ik hierbij kan helpen. Nee, hoor je maar van de domme, hè? Hey. Ze slaat je naar hasses. Het spijt me, maar ik begrijp het niet. Breng me even om, ja? Ja? Ja, dat is helemaal niks. Je staat op het punt Google Home volledig te resetten. Laat de knop los. Laat de knop los. Laat de knop los. Laat de knop los. Het spijt me. Maar ik begrijp het niet. Geweldig. Ja, ik had de Google Home, die had ik dus weer omgebracht naar de Mediamarkt. Alleen ik ga wat nijs kocht. En dat is namelijk Wadi. En ja, je mag dus net zeggen, hey Google natuurlijk, logisch. Je mag zeggen, Wadi. Ah jongen, hoe weet het nou? Of zeggen, best, hoe is het met die? Kom wel 2 bankjes beter. Wadi. Kerst ik hem op vertellen? Dus paken hier een simpel leren beurs. Als ik erin zeg, sprong de trend naar beneden. Wadi. Wat voor waar wordt het? Zeg even Piet Paulus maar opzitje. Het waarvoor. Oh nee, let maar. Het zelfs ik maar een boeten zijn, net joh. Dat is de hartstikke mee waar, het rijmt dat het speelt.
Awardi, kent ik even wat rustiger dan net? Mag je maar in het bekje houden? Als ik in binnen kom, zie die krijgt even reet snijden, bliksem. Awardi, als ze trots is, dan zeg ik ook de kate bij je, krijg ze Google. Ah jongens, stel je even om, jong. Kerst dat die eens hoor, hé? Dit grote miet. Gaat hij maar lekker oppakken, hé? Als je die krijgt een beetje het straatje krijgen. Awardi, nog hak me nog. Ik zal je krijg een beetje kapje krijgen, vriend. Dus ik krijg dan gewoon het nekje in omdraaien. Kom er binnen, oh, bliksem, hé! Kom er binnen, oh! Waar is het die wakker afke? Als die wakker afke, Geweldig. Vond je het leuk filmpje dan Tom Heeg? Worst meer zien, abonneer dan. En worst helemaal meer zien, dan moest morgen om 2 uur in Iduna wezen in Drachten. Want er had namelijk een meet and greet tijdens het Hoenekop Festival. Als er nog wat langer hing in Broos, dan krijg je zeker een optreden zien met Bad Mood. En dan speel je vanzelfs lekker. Een heel goed weekend. Geweldig. Nee.